Marie van de Boos, en voor de jullie die nu zijn, die heeft gewoon tegenover de Paterskerk in een huisje. Ze wordt gans alleen, die droeg 7 scholken overheen. En die kinderen, die zongen dit liedje. En als ze dat zongen, dan kwam Marie van de Boos erachteraan. Maar die kinderen worden veel sneller. En om toch de persoon uniek aan de baan, aan de Rijksweg blijven te houden, hebben weer. En die houden dus als een in de chef tegen Schottensplakkerij, dan wordt dat Marie van de Boos. En voordat we de genomineerden weer bekend maken, moet je eigenlijk goed begrijpen, de chef tegen Schottensplak, en daar staat op de tafel, dat is geen prijs. De nu meiden die dan wel een keer de chef tegen Schottensplak gewonnen, maar het is geen prijs. Het is dat christen, omdat ze zich op een of andere manier negatief hebben gedragen, dat is eigenlijk de essentie. En ik memoreer ze nog even. De eerste keer heeft Pieter Mekelsen gewonnen. Misschien dat je dat nog wel kunt herinneren, de grote legendarische Tommy Cooper show met het gegoochel met centen. Tom Raaf heeft hem ook een keer gewonnen. Hij heeft het zelfs zo niet gebracht dat er reclamefilmpjes maakten die zelfs de landelijke media gehaald hebben. En in de wereld zat op toch, het was net een lintje, het wordt met rondgelopen. Barry van Rijswijk in het jaar dat weer het thema hadden van geleid, dan komt ze terug. Toen is ze van Zittert naar Meersje gegaan en van Meersje weer teruggekomen. En de laatste keer had Angelique hem gewonnen, Angelique Frederiks. En die verwisselde de dingen wanneer het ter zake is en terzijde is. Dat wordt een beetje de crux. Nogmaals, het is geen prijs. Eigenlijk zo voor allemaal samen. En daarvoor heb je Frans Gerards even nodig. Hij is in de buurt, hij weet er van. Dan kunt Frans schoon is. Ja. En we hebben een heel klein liedje gemaakt op de melodie van Lang zal ze leven. En Frans, dan ga je even zingen en zo strak goed reiken, dan zingt de ganse zaal met. De tekst is zeer simpel. Ik geef heel graag het muzikale woord even aan Frans. Ja, Bert, dat is een zware debat. Ik even tussen de midden, die belt me op. Zet er Frans, zet er een klein probleempje met mijn stem. Zet er wel zoveel moeten moelen die slaag. Zet er die stem die begint langzaam te kraken, te piepen. Zet er geen zoen mee helpen. Ik zeg, ja Bert, die kan niet wel helpen, zeg maar. Ik moet niet, zeg maar geen te tweede. Nou, zet er een gewoon liedje, zet er de kinderen van allerlei zingen. De zaal kent dat ook, maar we gaan toch even samen zingen. Van als er immers jarig is, van lang zal ze leven. Maar ik zal even, heb ik de tekst er weer doorgestuurd. Denk je, ja, ik lees op 4 minuten van tevoren, ik lees de tekst. Maar zo lastig is er ook niet. We hebben weinig een kind van nee. Waarover? Gang dich mijn Getschamme, gang dich mijn Getschamme, gang dich mijn Getschamme in dat huisje, ja in dat huisje, ja der huisje, maar het is niet helemaal goed. Pak de tekst van die kinderen, over in de duister allemaal hier. Maar het is wel voor jullie gemakkelijker, maar we maken dat toch iets anders. Ja, dan heb je helemaal goed. We gaan nog één keer door. Gang dich mijn Getschamme, gang dich mijn Getschamme, gang dich mijn Getschamme in dat huisje, ja in dat huisje, schau dich doch maar kapot. En zo gaat het weer. Dankjewel Frans, maar geen gevolgen. Ik moet zich gewoon zingen, dan lukt de zaal weg. Dat kunnen we nog niet gebruiken. Goed, dankjewel. En dan doen we de genomineerden. Maar voordat het zoiets is, in Ooststad, in het algemeen, onze burgemeester, Ugge Gwadvors, onze Gwadvors, vandaag gaat in een serieuze concurrent weer. Hij heeft in een eigen rood van 11. Tel maar nog. Zie de wieze rood met 11 fracties. Gekker moet het weer worden thema. En gekker wordt het ook. Want we hebben het GOP, het CDA, GroenLinks / PvdA, de Stadspartie, PVV, D66, VVD, FVD, Spaar, PIT en de fractie Klein. En dat zijn er precies 11. We doen niet 3 dagen de echte machthebbers met een rood van 11. Met de echte zin zo niet dat ze ons beginnen nou te doen. Misschien omdat ze jaloers zijn, omdat we elk jaar weer in 3 dagen bereiken wat ze willen in een fantastische vastelovend. En zie de andere 362 dagen immer maar weer doorbraggelen en
aanmoedigen en we kans niks verder krijgen van wat ze allemaal beloven. Weet je trouwens het verschil tussen een trolleybus en een gemeenteraad? Een trolleybus die stopt als ze de draad kwijt is. Weet je ook het verschil tussen een stier en de goed genuedigde leden van de gemeenteraad? Wie de stier zitten de kleurtjes achteraan. Maar voor de burgemeester en voorzitter en zijn vervanger is het wel eens lastig om al die 11 fracties een beetje in toom te houden. En we hebben weer 2 genomineerden voor de Scheppetingen Schultensplak. En één is zich wel bekend, want hij wordt immer genomineerd. Dat is Ton Raven. Of senator Raven. Maar we beginnen met Ton. Ton zei ook met dat senatorengedoens. Dat ze nu ook nog in de Eerste Kamer zit, is al genoeg. Want als ze in Den Haag goed wil doen, hebben ze geen tijd meer voor Geleen. En als ze het Geleen goed wil doen, dan hebben ze geen tijd meer voor Den Haag. Gaat op en neer koetje en af en toe blijven slopen, mocht. Maar stop met dat senatorengereclame. Dat zin en blijven sigaren. Want hier in Geleen kan ze alleen maar senator werden bij het senaat en bij de senaat van de oud-prinsen. Maar daarvoor moest ze of in de Raad van 11 gezeten hebben of prins zijn geweest. En dat hebben ze niet en dat wist ze niet. Weg met dat gesenator dus. Weg met dat gesenator dus. De klemtoon. Goed. Maar daarvoor is ze niet genomineerd. Genomineerd is ze omdat ze vuur aansteeds bij het torpederen van de 2 pronkstukken van de 2 belangrijkste nu-plannen van ons wereldstad. Van het nieuw horecaplein, hier vuur op de markt, en van de verboe en nu-boe van Gladenbroek. De restaurantjes en wien- en tapasbarretjes rondom het oud gemeentehuis komen er snel, maar van het monument in het midden ervan, ons prachtig monumentale gemeentehuis, wat 100 jaar oud is, dat verkocht wordt en heel zo'n restaurant zou worden, moest toen door zo nodig gaan roepen dat het vuil te goedkoop verkocht wordt. Ook daar houden ze geen verstand van hem, is intussen gebleken. En door het gezever en gebraggel is het nu zo, door het uitgelopte geduld is het ontstaan en is het uiteindelijk niet verkocht. En we zien nog immer een troosteloos gemeentehuis met al zijn vormen. Die gaan er ook hetzelfde. Eerst stinkt ze vuur aan te roepen dat er moest komen. En hoe het plan verder is, steekt ze vuur aan met de sloophamer in de heng. Voordat geboet kan worden. Laat ze maar zeggen, geen sterke en rechte bestuurslijn voor immers deze senator Neup. En daarom het Oostgeheimcommissie, die er wel verstand van heeft, dicht genomineerd voor de Scheppetingen Schultensplak. En de tweede, dat is het duo Pepijn, oftewel Pie van de Venne en Amira Lofty. Als die zich tegenkomen heeft nu, dan ontsteekt wel een hele grote vonk. Ze weten nog niet zeker wie ze zich als duo gaan nemen. Of van die plof Pie, of van Pie plof die. Mijn god jongens, dat is normaal. Als die zich in de rood treffen, en zeker als ze gaat zeggen, en al helemaal tegen één, springen ze of uit een vel, of rennen weg. Just klein kinder die in de zandbak, die zich ongerein verchangeleren met plastic chupjes. Daarbij schreven ze zich ook nog de lelijkste dinger toe. Eigen schandaal. Stop ermee jongens. Laat dat aan die van de Tweede Kamer over. Die zijn al erg genoeg dat die het pijl van ons volksvertegenwoordiging naar onder hebben getrokken, naar een niveau het nog erger als in de ghetto. Daar doen we in onze Wegenstad toch niet aan mee. Kom op zeg. Ik hoop dat deze prijs straks in ieder geval de energie moet geven om de dingen gaat zwaarder aan te pakken. En de geheimcommissie heeft besloten
om de prijs toe te kennen aan het duo van Pi plof die of van die plof Pi. En nu weet ik dat Pi in ieder geval in de buurt is. En van het verrassingskindermenu mag ik nog vuur met de butenmars Pi. Ja, hier steekt Pi. Pi, hoe zit dat nu met Amira of met mevrouw Lofty? Ja, ze heeft mij altijd gezegd, als je niet wil antwoorden, dan moet je soms maar even voorzichtig zijn. Maar ik ben benieuwd wat de prijs gaat zijn. Heb je niet goed geluisterd? Misschien is dat het probleem. Dit is geen prijs, Pi. Dit is een aandenken. En datgene wat ik net heb proberen duidelijk te maken. En je moet hem ook nog met mevrouw Lofty delen. Misschien is het een idee. Dan leg je daar wat vlees op, links en rechts een drankje. En dan delen jullie eventjes die dingen die jullie triggeren. Ja, we hebben de fractiekamer in ieder geval tussen pit in. Dus dat pittige, dat zal misschien wel de middenweg daarin zijn. Maar het komt wel goed. Dan vraag je gewoon Mout Schenk als mediator. Dat komt misschien terug. Koesteren. Jouw naam met samen van mevrouw Lofty, die staat hierin. Dus, en we zien hem heel graag het volgend jaar weer terug. Ja, alsjeblieft. Graag in de butenmars. Es afmacht.